Hoi Weegschaal, dankjewel dat jullie weer kijken. Bedankt voor jullie likes, reacties en natuurlijk ook de abonnementen. Ben je nog geen abonnee? Klik even op de button. Het helpt mijn kanaal en het zorgt ervoor dat jullie de filmpjes op tijd te zien krijgen. Mocht je een personal reading willen, mocht je er al langer over nadenken, mail me dan. Het is nog steeds €25 voor 30 minuten. Dus als je een prangende vraag hebt over je liefdesleven of over jezelf of over je carrière, mail me dan. We gaan nu beginnen met sterrenbeeld weegschaal. Wie is er onderweg naar jouw weegschaal? In de liefde. Wie is er onderweg naar de weegschaal in de liefde? Sterrenbeeld weegschaal universum. Wie is er onderweg naar de weegschaal in de liefde? Weegschaal, dankjewel, universum. Wat een liefdesleven, weegschaal. Tjonge, jonge, jonge. Ik heb het idee dat er niemand werkelijk in jouw leven is die al jouw boxes tikt, zal ik maar zeggen. Mensen komen en gaan in je leven en er is eigenlijk niemand werkelijk die, ja, die alle toeters en bellen in jou doen aangaan. Je hebt zoiets van, ja, mensen komen en gaan, maar ik weet het niet zeker. En dan kom je eigenlijk op een punt, weegschaal, van ik ga mijn normen en waarden verlagen. Want misschien wil je je normen en waarden verlagen om meer op mensen aan te sluiten. Dat je denkt van, ik moet deze mensen tegemoetkomen of ik moet mijn muurtje wat meer laten zakken. Ik moet wat minder high in the air zijn. Ik moet mijn standaards verlagen en ik moet me wat meer aansluiten. Misschien denk je bij jezelf, ik ben het probleem. Ik ben het probleem dat mensen komen en gaan, dat er niemand is bij wie ik aansluit. Dus ik moet wat doen aan mezelf. En ja, misschien zeg je wel tegen jezelf, misschien moet ik wat minder verwachten van anderen. Hè? En dan op het moment dat jij je normen en waarden verlaagt, of je muurtje laat zakken, dan in één keer is daar iemand. Want als je dit doet, dan trek je iemand aan met de devil-energie. Jawel, de devil himself. De devil die denkt, hey, dat is een catch. Dat is een catch die ik daar zie. Dat is iemand die lekker kwetsbaar is. Dus daar kan ik meteen op inspringen, huppakee. Ja. Hi Weegschaal, ik hoorde dat jij pijn en verdriet had en dat niemand je goed behandelt. Dus ik dacht, ik kom eens langs. Maar ja, met die duivel, daar kom je heel moeilijk van af, Weegschaal. Want dat is niet zomaar iemand, daar kleef je aan vast en dan zit je met die energie opgescheept. Maar deze duivelpersoon die ziet een mogelijkheid. Die denkt, aha. En het is iemand die jou observeert van een afstand en wacht op die mogelijkheid dat jij je muurtje omlaag laat zakken. En die toevallig op je pad komt.
En het is eigenlijk als een soort test bedoeld van het universum, maar dit is een persoon die wacht geduldig af tot jij je muurtje laat zakken en denkt: yes, ik moet naar de weegschaal. En jij helpt, jij helpt, ja. En de duivelenergie is altijd heel verleidelijk en knap. Het is niet iemand waar je van denkt, waar je horens en een staart. Dat is niet zoals de duivelenergie zich presenteert. Wij denken allemaal, oh, dat is dan een onguur persoon. De devil-energie, dat is iemand die een bochel heeft aan haren en allemaal dat soort dingen. Maar, want ik zal hier even laten zien, de duivel. Horens en een staart en allemaal haren. Zo presenteert de duivel zich niet. De duivel die presenteert zich in zijn allerliefste gezichtje. Een leuk voorkomen, knap, verleidelijk. En je denkt, ja, er is eindelijk iemand die hier mijn gezelschap komt houden. En jij denkt bij jezelf, dat had ik veel eerder moeten doen, want ik ben helemaal gelukkig nu. Wacht, ik moet even wat drinken. De stress en kans weegschaal dat een verkeerde persoon op je pad komt. En het feit dat mensen komen en gaan in jouw leven, wil niet zeggen dat jij iets verkeerd doet. Heeft niks met jou te maken. Dus het zegt niet iets dat jij iets anders moet doen. Jouw normen en waarden waren perfect voor jou. Want dan trek je ook iemand aan van gelijk niveau, zal ik maar zeggen. Maar als jij denkt, oh, ik ben alleen en ik wil iemand hebben en daar komt die knappe verschijning, die verleidelijke verschijning. En ik zal het wel verkeerd doen, want anders zouden er wel veel mensen om me heen zijn. Nee, jij doet niks verkeerd, weegschaal. Het enige wat jij verkeerd doet, is denken dat jij niet goed genoeg bent en dat je je muurtje moet laten zakken voor helaas de verkeerde persoon. Dus niet denken van ik vraag te veel, ik verwacht te veel. Dat is niet aan de orde. Want als je te veel vraagt. Als het te veel gevraagd is, dan is er gewoon niemand. Snap je? Dus als jij denkt, oh, ik vraag te veel aan mensen. Als jij veel vraagt en niemand antwoordt, dan is er dus niemand. En dat betekent niet dat je dan aan jezelf moet gaan twijfelen en jezelf dan maar je standaards moet verlagen. Jij moet gewoon wachten op de persoon die goed is voor jou. Meer geduld hebben. Die iemand die met jou vibreert op één vibratie, op een hoge vibratie. Dus de normen mogen omhoog, niet omlaag. En jij mag jezelf beschermen tegen timespillers. Mensen die op jouw pad komen en die eigenlijk niks toe te voegen hebben, waar jij van denkt, oh, ik ben lekker niet meer alleen, ik ben niet meer alleen. Het is een keuze, weegschaal, of jij alleen wilt blijven of met de duivel samen wil zijn. Je hebt een keuze. En als je het mij vraagt, als jij werkelijk waardig bent, dan moet je nooit je normen en waarden verlagen. Als jij waarde brengt in een relatie, blijf er dan bij. Want het maakt niet uit of je die persoon meteen wel of niet vindt. Het gaat erom dat je dan bijvoorbeeld aan jezelf kunt werken, dingen kunt doen om je vibratie nog meer te verhogen, om self-love toe te passen natuurlijk. En beter alleen zijn en je ogen open houden dan met een toxische persoon in zee gaan. Beter helemaal alleen dan in een relatie waarin je je alleen voelt. Dus
Alleen voelen met iemand samen is helemaal no-go. Dat is van, ja, daar is de deur. Dus weet je al wat ik eigenlijk wil zeggen? Je bent goed zoals je bent. En jouw normen en waarden hoog houden is iets heel positiefs. Want dat betekent dat je jezelf respecteert. Maar als je op het moment dat je alleen bent en je denkt van God, iedereen heeft iemand. Ik moet ook iemand hebben, dus zal ik maar wat water bij de wijn doen. En water bij de wijn doen te veel, zodat je dus in iets komt te zitten waar je niet in wil zitten. En wat ook niet goed voor je is, dat is niet de oplossing. Dus weegschaal, ik hoop dat je iets aan gehad hebt. Bedankt en tot de volgende keer. Doei doei!